mensen, welkom terug op mijn kanaal Revibes. Mijn naam is Angelique. Voor de nieuwe mensen, welkom op mijn kanaal. Lieve mensen, vandaag een reading voor de maand oktober voor het teken stier. Wel belangrijk, kijk ook je andere tekens, dus je Venus, je maan en je ascendant. Heeft allemaal invloed. Dus mocht het niet resoneren, kan het zijn dat je op dit moment of tijd dat je dit kijkt en een ander element, dat het meer resoneert. En wat ik ook wilde zeggen, lieve mensen. Ik ben weer bezig, of nog steeds, met mijn actie. In ieder geval waardering voor het feit dat jullie zijn geabonneerd. En daar wil ik jullie iets voor teruggeven. Dus wat doe ik? Ik geef een aantal readings weg. En dat doe ik, bij 888 abonnees. En wat geef ik weg? Allereerst dus een aantal readings. Maar je maakt ook kans op dit prachtige pocket edition van de Wisdom van het Orakel. Die gebruik ik zelf ook. Die ligt hier ook voor me. Is een leuk affirmatiedek met boodschappen. Of leuk. Zijn ook soms confronterend. Maar in ieder geval, wil je met jezelf aan de slag? Of wil je meer inzicht in bepaalde situaties? Is dat echt een schitterend dek om mee te werken? Of je nou beginnend bent of wat gevorderd, dat maakt eigenlijk niet uit. De beschrijving krijg je via een PDF-bestand. Dus die heb ik niet in een boek, omdat het natuurlijk de Pocket Edition is. Maar in ieder geval doet het er niet aan onder. Het zijn leuke kaartjes en ze schudden ook makkelijk. Dat is het voordeel, want ze zijn wat kleiner. Dus lieve mensen. Dus zou je dat willen, laat het weten. Het is wel van belang, lieve mensen, dat je je abonneert. Dus alleen reageren, daar, dat werkt dus. Of werkt niet, maar nee, ik verloot het echt bij mensen die dus geabonneerd zijn op mijn kanaal. Ook voor de mensen die al geabonneerd zijn. Maar laat het dan wel weten. Want ik groei natuurlijk met de dag. Dus ik weet natuurlijk niet wie allemaal geabonneerd zijn. Maar ik kan het wel zien natuurlijk. Maar in ieder geval, genoeg gepraat. We gaan eens kijken. Ik doe de readings nu wat anders. Dit doe ik wegens tijdgebrek. En wat ga ik doen? Ik ga van alles een beetje algemeen ga ik vertellen. En ook met liefde. Dus het is eigenlijk een algemene reading met liefde en eigenlijk ook financieel. Dus eigenlijk alles in één. En ik denk ik ga eens wat anders doen. Want ik maakte eigenlijk altijd video's apart. Dus algemeen en liefde. Maar ja, dat kostte mij zoveel tijd. Want ik moet natuurlijk 12 keer de sterrenbeelden keer 2. Dus 24 plus soms een half uur per reading. Dus ja, je kan wel nagaan dat het gewoon heel veel tijd kost. Plus dat ik het nog online moet zetten, moet editen. Dus ja, het kost heel veel tijd, lieve mensen. Dus vandaar dat ik het wat samenvoeg. Maar laat het me weten wat jullie ervan vinden. Of jullie liever hebben, dat ik het apart doe. Of dat jullie dit wel ook fijn vinden. Dat jullie alles in één hebben. In ieder geval, ik kan nog niet goed met jullie communiceren. In die zin dat ik niet kan peilen wat jullie graag willen. Dat kan ik eigenlijk pas met 1000 abonnees. Dus daar streef ik natuurlijk ook voor. Zodat ik wat meer interactie ook met jullie kan hebben. Dus mocht je dat ook leuk vinden, dan kan ik ook de readings een beetje op jullie afstemmen. Wat jullie favorieten zijn. Dus dat is natuurlijk heel leuk. Maar ja, zover is het helaas nog niet. Dus vandaar dat ik het even zo. Nou, nu ga ik echt beginnen. We gaan eens kijken. Ik gebruik ditmaal een ander dek. Een heel prachtig dek is het. Ik bouw ook wat afwisselen. Ik denk, als ik iets nieuws doe, dan ga ik ook helemaal iets nieuws. In ieder geval, dit is voor de teken stier. Maar wat ik al zei, kijk ook je andere tekens. Nou, het is wel van belang dat je je geboortetijd weet. En dan kun je ook je andere tekens dus opzoeken. Wat mogen we weten over het teken stier in de maand oktober? En dan algemeen liefde, alles wat eruit komt, ga ik bespreken. Dus niet alleen op één ding gefocust. Oké. De 2 van munten. Keuzes. Twijfel. En de 5 van munten. Verdriet zie ik. Iets niet in balans. Er is iets niet in balans. En het kan zijn dat het in oktober is, maar het kan ook zijn dat jullie er nu al mee te maken hebben.
Of dat het nog komt. Dus laat dat een beetje. Wauw, veel zware energie zie ik. 2 van zwaarden. Nog meer twijfel. En de 7 van zwaarden. Wauw, stier. We gaan zo meteen even kijken. Maar ik ga eerst nog een aantal vragen. De 10 van zwaarden. Veel. Keuzes. Maar ook denken. En mag ik nog één kaart voor de maand oktober voor de lieve stier. En de koning van bekers. Geluk. Veel emotie, of emotie, maar denken. En de aas van munten onderop. Dus jullie zijn aan het twijfelen over iets. 2 van munten kan financieel zijn, maar het kan ook je gedachten zijn. Er is iets in je omgeving niet helemaal in balans, is wat ik zie. Kan zijn met sneaky gedrag. Dat er iemand niet helemaal eerlijk is met de 7 van zwaarden. Iemand die niet helemaal open is of eerlijk of sneaky gedrag vertoont. En je twijfelt. Ik heb het gevoel dat je het misschien wel voelt, maar dat je nog niet echt de vinger erop kunt leggen. In die zin dat je maar blijft twijfelen. Er is iets in ieder geval niet helemaal goed. En dat kan in liefde zijn, maar dat kan ook op, ja, in privé of op je werk zijn. De 5 van munten geeft voor mij altijd aan, hier staan geen kinderen. Maar in andere tarotkaarten zijn er meestal kinderen in bij betrokken. Het kan zijn dat je als kind zijn niet gewoon een fijne jeugd hebt gehad. Of het kan zijn dat je nu in een periode zit waarbij kinderen betrokken zijn en dat er iets niet in balans is. En dat kan dus financieel zijn, dus met een situatie te maken, dat kan privé of een relatie of op het werk wat niet, financieel niet helemaal in balans is. Dat je daar dus over twijfelt. Dat er dingen zijn in je omgeving, dat er iemand is die niet helemaal eerlijk is over geld. Of over gevoelens. Dat is wat ik zie. Je twijfelt. Het kan ook een spirituele kaart zijn. Dus de ene in het tarot is dat spiritueel. En eigenlijk aards. En je zou keuze moeten maken. Maar ik heb het gevoel dat je het heel lastig vindt. Omdat er iets in je omgeving is. Wat niet helemaal ver is gelopen. En daar twijfel je over. Ik heb het gevoel dat je met eigenlijk je gevoel en je verstand, dat er daar iets speelt. En dat, daar heb je echt last van, dat zie ik. Maar ik zie ook aan het einde van de maand dat je de 10 van zwaarden bereikt. Dus het kan wat lastig zijn. Maar er is wel iemand in je omgeving. Of jij bent het. Die dus die rust weer krijgt. De koning van bekers. Dat is iemand die emotioneel stabiel is. Kan zijn dat jij dat bent. Maar het kan ook zijn dat er iemand in je omgeving komt. Die dus je eigenlijk een soort van verlicht met die energie. En je dus eigenlijk weer het licht laat zien. Wat je hier dus ook ziet. Ze loopt eigenlijk weer naar de zon, naar een betere tijd. Dus het kan zijn dat jij in het verleden veel hebt getwijfeld of dat je dat nu doet. Dat soms gewoon nog terugkomt. Dat er iets is geweest wat niet helemaal eerlijk was met de 7 van zwaarden. Maar dat je dat wel gaat loslaten. Maar dat je veel twijfelt en verdriet hebt. In ieder geval niet goed weet, soms waar je het
misschien zoeken moet. Dat is wat ik hier voel, of in ieder geval. Maar weet, lieve stier, dat elke keuze die je maakt, is een les. Dus er is geen goed of fout. Dat is wat ik hier wil zeggen. Het kan zijn dat er iemand in je omgeving, dat je daar misschien spijt van hebt. Dat je die keuzes en zo hebt gemaakt, omdat het toch wel je leven heeft beïnvloed. Maar ik zie ook dat je dat los gaat laten. En dat je dus eigenlijk weer op rustig vaarwater komt. In die zin dat je weer het licht kan zien. Dat er geheimen uitkomen waarschijnlijk. Of dat er iets uitkomt wat niet helemaal prettig is. Of misschien dat dat al is geweest. Wat jou heeft doen twijfelen, want dat voel ik ook. Maar in ieder geval komt er iemand in je leven. Of er is misschien iemand in je leven. Of je bent het zelf. En dat zijn natuurlijk drie dingen. Maar wat ik altijd zeg, dit is een energie. Mannelijke energie. En het kan zijn dat die, ja, jou die pijn gaat verlichten. Dat je daarom weer eigenlijk verder kan kijken. Dus het kan op relatiegebied dat er iemand is waar jij een keuze in moet maken. Die je eigenlijk misschien los moet laten. En dat het je veel pijn kost. Of in ieder geval, misschien dat je daar financieel afhankelijk van bent. Of diegene van jou. Maar dat er iets niet helemaal goed zit, dat is wel duidelijk. Maar dat kan ook op werkgebied zijn. Of in privé, dat er iemand niet te vertrouwen is. In ieder geval kom je wel weer terug in je emotie. Of er is iemand die je gaat helpen daarmee. Dat is wat ik zie. Ik ga toch. Ik voel dat ik gewoon, want er is wel een nieuw begin, zie ik hier ook. Dat vergat ik bijna. Dus het kan zijn als je dit loslaat en die keuze maakt, wat de keuze ook is, lieve stier. Ook al ben je misschien afhankelijk van iemand of laat diegene jou dat voelen. Want dat is misschien ook iemand die je goed kan manipuleren. Maar dat je zoiets hebt van nee, ik kies liever met mijn verstand. Omdat ik vast blijf houden aan iemand. En dat kan op het werk zijn. Maar het kan ook privé zijn. Of in ieder geval dat je zoiets hebt van nee, ik heb jou niet meer nodig. Of ik laat dat niet meer toe. En wat de keuze ook is, ik ga er gewoon voor. Ik maak die keuze. Ik wil dat sneaky gedrag niet meer. Ik kies voor vrijheid. In ieder geval, ik wil weer naar het licht toe. En je zult zien, als je dat doet, voel je je ook zo. Dus ben je weer in emotie met jezelf. Of er is iemand die jou gaat helpen daarmee. Dus pak wat resoneert. In ieder geval. Maar ik ga toch nog even een kaart. En dan kan het best zijn dat je op financieel gebied ook in één keer weer iets nieuws op je pad krijgt. Omdat je dus uit die burdens bent. Want ik voel dat het zware energie is. Dat voel ik. Vaak als ik begin te zuchten of te, dan is dat vrij, kan dat vrij pittig zijn. Ik ga even vragen van de 5 of munten, waarom ligt die daar? 5 of munten, spirit. Ik heb hier een aas. Dus het kan zijn een nieuw begin, wat niet helemaal, ja, deze omgekeerd kan zijn. Met liefde, dat je liefdes aan bord heeft gekregen. Of hebt gekregen in het verleden. Dat die eraan komt, maar pas daarmee op. Dus waarschijnlijk voel je al dat er iets niet klopt. En het is wel liefdevol man, kan het zijn. Maar er zijn dingen. Dus hij ligt niet voor niks omgekeerd. Het kan zijn dat er een nieuwe start was. Maar dat dat niet helemaal hetgeen was wat eigenlijk wisselvervelend was. Spirit zegt eigenlijk dat je dat zou moeten lossen. Ja, kijk. Dat kan ook in het verleden zijn, hoor. Dat iemand jouw cup heeft aangeboden. En dat dus, conflict. Je hebt conflict gehad met diegene. Of je bent in conflict met jezelf. Maar in ieder geval is er dus niet iets helemaal op één lijn. Want je ziet die
Mannen zijn in gevecht, maar ze zijn eigenlijk in gevecht met zichzelf. Ze kijken elkaar niet aan. Het is van belang dat je jezelf goed eigenlijk van binnen ingaat. En wat voel jij? Wat vind jij belangrijk? 7 van zwaarden. Wat mag ik daar nog over weten? Ja. Het kan zijn dat je die... Ja, er is... Het kan met liefde te maken hebben, wat ik hier zie. Kan ook jij zijn die misschien iets... dat er iets is geweest. Kan ook zijn dat jij een cup hebt aangeboden, of dat jullie beide een cup, maar deze staat eigenlijk in het verleden en deze in de toekomst. Eigenlijk de bedoeling dat je gewoon weer de liefde voor jezelf krijgt deze maand. Wat de keuze ook is, wat je ook gaat maken. Maar doe het wel met je hart, met liefde. Er zit een queen en ik zie een koning bekers. Dat is een paar. Het kan ook zijn dat je dingen aan het licht komt. Dat er dus dingen aan het licht komen die er dus wat met sneaky gedrag te maken hebben. Dat je daardoor... Die keuze eigenlijk weer verder gaat maken. Dat je dat misschien niet meer wil. Dat je naar de toekomst kijkt. Dat je liefde aan jezelf geeft. Om zo weer gelukkig te worden. Dus dat zijn 2 verschillende. Ik ga spirit vragen wat ik nog meer mag weten voor deze maand. Voor de tekenstier. Van de wissel van het orakel. Het dek dat ik ook ga weggeven. Schatteiland. Wauw. Schatteiland, lieve stier. Heeft alles te maken met bereiken wat je wilt. Je ziet hier, het schildpad is ook onder water. Die heeft veel meegemaakt en dat zie ik. En misschien dat je daar soms nog over nadenkt. Of dat... Maar er is iets beters onderweg. En dat is dat jij eigenlijk alles kan creëren wat je wilt. Of in ieder geval dat het voor je ligt. Dat je hier met de 10 zwaarden ziet. En daar loop jij dus naartoe. Aan het eind van oktober. En dan vind je die schat. Ligt er ook een nieuw begin. Oordeel ligt daaronder op. Het heeft alles te maken dat jij stukken moet afsluiten in je leven. Liefde aan jezelf geeft. Zodat je ook weer liefde kunt ontvangen. Want dat zie ik. Ik zie hier 2 mensen. Het kan zijn dat je dus met dingen te maken hebt deze maand wat gewoon niet helemaal ver is. Maar dat moet je loslaten. Dat is gewoon klaar. Dat is een loop naar het licht. Naar hetgeen wat je vervult. Ook al is het misschien onbekend. Want 10 is een eind en een nieuw begin. Zie ik hier. Kan financieel zijn, maar kan ook liefde zijn. In ieder geval is er iets wat groeit. Mits jij keuzes gaat maken. En dingen los gaat laten. Wat het ook mag zijn. En dan, lieve stier, heb je die schat. Dat is alles, dan krijg je een bericht of er is iets onderweg in ieder geval. En dat kan op alle gebieden zijn. Op liefde, op werk, privé. Eigenlijk wat je al heel graag wilde, dat komt dus uit. Dus hou dat in gedachten, lieve stier. En misschien had je dit even nodig om die keuzes te maken. Om eventjes weer tot bezinnen te komen van, hey... Weet je, ik mag er zijn. Wat ik heb meegemaakt, neem ik mee. Wat voor keuze ik ook ga maken, ook al is het pad onbekend. Ik ga het gewoon doen. En ik ga mijn schat ophalen. Ik ga het licht in. Onderweg naar dit. Onderweg naar rust in mezelf. En rust in mijn omgeving. En de liefde. Of privé, dat daar weer rust in komt. In ieder geval... Op zoek naar rust en balans.
Wat mag ik weten over de liefde nog? Voor de lieve stier in de maand oktober. Verloving. Je liefdesleven komt op een hoger niveau van commitment. Wat ik zei. Dus iemand gaat jou een cup aanbieden of jij biedt iemand een cup aan. Maar het is goed om lief te hebben, lieve stier. Dus misschien dat je iets hebt meegemaakt in het verleden, wat ik hier zie. Dat je het wel lastig vindt om je open te stellen. Dat dat dus een conflict in je hoofd is, wat ik hier zie. Dat je juggelt, dat je denkt, oh jee. Niet doen. Nee, want er is iemand onderweg. En je bent er. Je gaat daar ook naartoe. Om die commitment aan te gaan. En verloving. Dat is natuurlijk niet te zeggen dat je gaat verloven. Maar dat er dus een commitment aankomt. En geld en loopbaan. Op dit moment speelt geld een rol in je liefdesleven. Ja, dat kan dus, wat ik al zei, dat dat misschien ook aan je kleeft. Maar in ieder geval, komt er iets heel moois aan. Dus geniet daarvan. Die schatkist, wat ik al zei, dat is eigenlijk een van de mooiste kaarten in dit deck, vind ik. Dit is eigenlijk alles wat je wilt. Je ziet hier liefde, geld, eigenlijk overvloed. En dat is natuurlijk heel mooi. Dus lieve stier, ik wens jullie daar deze maand heel veel geluk mee. Mocht het resoneren, doe het duimpje omhoog. En laat het me weten wat jullie ervan vinden dat ik het nu samenvoeg. Ik wens jullie in ieder geval een hele fijne maand. En ik hoop jullie natuurlijk snel weer te zien in een van mijn andere readings. Doeg!